ik je gauw naar dit verhaal. Een naai bed. Tomke, Romke en Cornelia gaan naar de winkel west. Een hele grutte winkel. Daar had ze een naai bed van Tomke kocht. Dat grutte bed kon Cornelia net meenemen. Het zal mij een bus gebracht worden. Op een dag wordt er op de bel drukt. Ik zie wel wat er bij de deur is. Janne Joe en Romke stogen achter Tomke aan. Bij de deur zit een vreemde man met een papier in de hand. Oh, goeie. Ik zou het naar je bed van Tomke brengen. Cornelia, mijn nieuwe bed eerder. Wat? Mijn nieuwe bed eerder. Cornelia komt ek bij de deur. Oh, mooi zo. Zet maar in de gongdel. De man sjouwt een grote doos de gong in. En een matras in een plastic poeder. Cornelia betelt het en dan giet de man weer voort. Oh, goeie. Gauw de doos uitpakken, Cornelia. Oh, ik had er zo'n zin in om in mijn nieuwe bed te sliepen. Zit die bed in zo'n lietse dozen? Dat past toch nooit? Nee. Cornelia sjouwt de dozen en een matras naar Tomkes in Kjemmeke. Met een mesje snijdt ze de dozen iepen. Er komen grote planken uit. Een ijzeren ding, een rollen met smelle latjes en een poetsje met schroeven. Het bed is stikken. Nou, wat een stom bed. In de winkel wie het volle mooier. We moeten het eerst nog in elkaar zetten, Tomke. Het komt echt wel goed, hè? Ja? Cornelia krijgt een planken. En nog een planken. Ze pakt de fjouwe poorten en beschut het poetsje met vreemde ijzeren ding. Tussen fjouwe poorten moeten onder het bed. Maar wat bent deze ijzeren dingen huis voor? Er zit een briefje bij. Misschien stiet er wel op hoe het mat. Oh, dat is mooi. Even sjen. Eerst de planken del zetten. En dan die ijzeren dingen erom. Maar ik die schroeven erin draaien, Cornelia? Even wachtje, Tomke. Ik moet eerst even naar het huis kijken. Maar het is zo nodig. Het wordt lang voordat Cornelia waarom komt. Tomke beschut het briefje. Nou, ik kan het bed zelfs wel in elkaar zetten. Zal ik die helpen? Ik help dus heid. Ik kwaak mij het timmer in. Ja, oké. Tomke beschut het briefje. Oh, ik snap het al. Die ijzeren ding, die mat in de hoeken. En dan de schroeven erom. Tomke en Janne Joe draaien de schroeven erin. Ja. Het giet net zo makkelijk. Tomke en Janne Joe worden er wurg van. Nou, wist je, je schroef is wel genoeg, ja? Die oren die hoeden net in. Zo. Nou met de latjes erop. Ze helje het plastic om een latje rollen bij. Dat lezen ze op het bed. Cornelia komt de kamer in. Huh? Hij hem zelfs het bed al in elkaar zetten. Ja, makkelijk. Hij verstopt het poetsje met de schroeven achter de reg. Cornelia hoeft net te weten dat ze een hele protte schroeven oerhouden ha. Mooi. Dan kan nou de lattenbruim erop. En daarna kan de matras erop. Al gauw is het bed klaar. Van de middag dan lees ik het lekken en het dekbed er wel op, want dat hing het nou nog onder line. Ik moest het eerst even uitwasken. Cornelia gaat naar onderen. Oké, hoi. Tomke leidt het poetsje met de schroeven op een vlier en gaat op zijn nieuwe bed lezen. Wow, mijn nieuwe bed lijkt lekker, Janne Joe. Het lijkt het wel een trampoline. Seizoen de kersen en dekbed. Ja! Oh ja! Zal ik er eens op springen? Ja! Tomke gaat op een matras staan. Hij springt voorzichtig op een del. Wow, dit is mooi. Nou heb ik een nieuw bed en een nieuwe trampoline. Maar ik er eens op. Ik vind springen echt leuk. De kinderen al jij wel op. 8 voetjes springen op het nieuwe bed van Tomke. 12
van Janne Joe, 4 van Romke en 12 van Tomke. Shut eens, hey, ik spring in. Nou, dat kijk ik mooi, hè? Ze springen heger en heger, wilder en wilder. Ze haar sam willen. Ze jaren net dat het bed kreeg. Eerst een beetje, dan voelen. Ze sjoggen net dat de planken beginnen te wiebelen. En in één is het krak. De planken vallen uit elkaar. De matras zakken naar onderen. Tomke, Romke en Janne Joe rollen oer elkaar heen. Die voet. Mijn holle doet zeer. Help, je vlees op mijn buik. Cornelia komt bij de trap opstomen. Wat is dit je van leven? Wat toch je mal hier? Dan shot ze het stikkende bed. De goelende been. Is het bed nou al stikken? Hoe kan dat? Tomke het wat neer te sissen. Maar dan shot Cornelia het poetsje met schroeven. Wat toch die schroeven hier? Oh, Inien begrijpt Cornelia hoe het kan dat het bed in elkaar zakken is. er zitten viesten te meer schroeven in. Dan is het ommers net sterk. Cornelia krijgt de matras. Ze draait de kromme schroeven uit de planken en dan zet ze alles weer opnieuw in war. Er binnen peerschroeven te min, maar lokkig gaat ze zelfs nog een peer in het hok. Zo, het bed is klaar. Zak ik er nou net wetter, Cornelia? Nee, ja, het zit stevig in elkaar. Kijk dat het jet. Zullen we er nou eens springen, Tomke en Janne Joe? Springen? Ja, dat wil ik net leiden, ja. Dat toch je maar op een trampoline in de boatenstuin. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut.